In Wolk zien we de strijd van de jonge moeder Eva tegen een postpartum depressie en haar zoektocht naar de juiste hulpverlening. Een verhaal dat gespeeld en gedanst wordt en aandacht vraagt voor de ziekte en waarin men op zoek gaat naar oplossingen. Op 20 januari zal de uitreiking van een trofee voor de eerste prijs proza, poëzie en de publieksprijs plaatsvinden. De schrijfwedstrijd Raadselige Roos van Literair Café Venray had het thema speelruimte gekozen, waarmee amateurschrijvers en dichters aan de slag konden gaan. En dat hebben ze zeker gedaan. De leden van de commissie Prinsenproclamatie organiseren jaarlijks een van de hoogtepunten van de vastelavond in Rooi. Tijdens dit evenement wordt het nieuwe trio van de Pielhaas gepresenteerd. In stijl wordt afscheid genomen van de regerende prins en zijn adjudanten en zal het nieuwe trio van de Pielhaas worden gepresenteerd. Een avondvullend programma met naast de nodige ceremonie en protocol diverse optredens. Na al het gefeest is het wellicht een leuk idee om weer eens naar buiten te gaan. Wist u dat u in Merselo op iedere tweede en vierde zaterdag van de maand een bezoek kunt brengen aan de molen? De molen is dan geopend tussen 2:30 en 4:30. Jo, welkom bij de familie Sekerji. Zeg maar hallo. Jo. Filmkring Venray biedt u van 10 tot en met 23 januari de film Aus dem Nichts aan. De film die u kunt gaan zien in het Luxor Theater gaat over Katja's leven, dat in duigen valt na de dood van haar man en zoon bij een bomaanslag door een neonazi-terreurgroep. Na een tijd van rouwen en onrecht komt er een tijd van wraak. Euterpe maakt er een carnavalsgekleurde avond van met hun concert, waar ook diverse lokale en regionale artiesten oude en nieuwe carnavalsliedjes ten gehore zullen brengen. En ook dit jaar zal er een speciale gast optreden die met muzikale sketches nog een extra dimensie toevoegt. Met veel plezier trakteert de Koninklijke Harmonie Euterpe u op een avond vol met carnavalsspektakel en humor. Kunstenaar Café met Franco Ghiori op woensdag 30 januari. Franco Ghiori werkte lange tijd als persfotograaf onder andere voor Dagblad de Limburger en hier wist hij op zijn geheel eigen wijze de verhalen te vangen in één beeld. De grens tussen reportage en kunstfotografie is bij Ghiori flinterdun. Tevens zal een deel van zijn werk te zien zijn in de tentoonstelling La Gabbia, die duurt tot het einde van maart. Annemarie Jong, je kent haar van Wie is de Mol? De show met André van Duin, Het Klokhuis en Foute Vriendinnen. Ze komt dit seizoen met haar tweede solovoorstelling naar de Schouwburg. Met haar cabaretvoorstelling Ram neemt Annemarie je mee in een kleurrijke muzikale reis door de hoofden van heerlijke typetjes en ook stiekem door het hoofd van haarzelf. Ze gaat rammen tot ze erbij neervalt. Hartstochtelijke liefde verpakt in een meesterwerk. Dat liefde sterker is dan vijandschap bewijst de componist Verdi in zijn exotische opera Aida. Het verhaal leent zich voor spectaculair theater met als hoogtepunt de triomfmars. Toch is Aida een intiem en ontroerend drama. De opera wordt onder regie van Mark Kronen, muzikale leiding van Jeroen Weijerink en een samenwerking met een Nederlandse artistiek team naar de Schouwburg gebracht.